Ja, hier hebben we hem dan, de nieuwe drone die ik ga weggeven. Goeiedag mensen, leuk dat je weer kijkt naar deze video. Vandaag heb ik deze nieuwe drone binnengekregen vanuit AliExpress. In mijn vorige video's had ik al aangegeven dat ik een drone zou weggeven. En dat was een drone die ik al had. Deze is kapot gegaan, dus ik heb een nieuw besteld. Hij was 10 euro duurder als mijn vorige. Dus ik ben ook benieuwd of die dan ook iets beter is. Maar dat gaan we zien. We gaan hem nou eerst even uitpakken, accu opladen en dan even vliegen. Nou, ik voel dat er al een hardcase in zit. Hopelijk zit het niet hier in dat het duurder is. Dit is mijn vorige dan. Zit gewoon in een zakje. Dus dit is eigenlijk kwalitatief beter als de vorige. Een mooie sticker. De Mini 9, een beetje vergelijkbaar willen ze dan maken, denk ik, of zo, met DJI. We hebben hier een oplaadkabeltje. Klein schroevendraaiertje voor reparaties. Beschermkapjes voor de wieken. Die kun je erop zetten, denk ik. Zodat je nergens tegenaan vliegt. Of tenminste, nergens tegenaan vliegt. Je kunt nog steeds ergens tegenaan vliegen, alleen dan kun je meer de propellers beschermen. Extra propellertjes. Ik zal gewoon eventjes omgooien. 4 extra propellers en ook 2 extra knuppeltjes voor je afstandsbediening. Oké. Dus we hebben de Mini 9 of de Mini 5. Dus we kunnen gewoon kiezen welke we willen. Nou ja, op de doos staat in ieder geval de Mini 5. Maar we kunnen ook kiezen voor een 9. Dus we kunnen hem gelijk upgraden tot 9, zie ik wel. Nou, ik zie al gelijk dat het geen extra knuppeltjes zijn. Maar de knuppeltjes moeten hier nog gewoon erop gezet worden. Nou, de drone ziet er ook al beter uit. Handleiding. Kijk, hier zit de QR-code, dan kun je die app downloaden. Dat zou kunnen dan. En dan gaat deze eerst, denk ik, zo. Dan hebben we hier de drone. Er zitten ook lampjes aan de voorkant. Batterij zit hier achter. Nou, dit zijn in ieder geval de drones naast elkaar. Dit is dan de oude, dit is dan de nieuwe. Ja, zoals je ziet, deze twee zenders die zijn ja, bijna hetzelfde. Deze rammelt nogal, deze stukken minder. Dus ik denk dat het allemaal een beetje uit dezelfde mal komt, denk ik. Hier bovenkant is ook bijna hetzelfde. Hier is wel alles aangegeven, hier niet. En ik heb net eventjes de moeite genomen in ieder geval om in het boekje te kijken. Hij zegt dat dit een gyro calibration op zit. Ik ben benieuwd of dat werkt. En hier kun je 3 standen voor je snelheid doen. Pijltjes zijn hier om links en rechts te kalibreren. En hier is om omhoog en omlaag te kalibreren. Dit is in één keer omhoog, dit is in één keer zakken. Hier kan je hem in één keer op 360 graden draaien. Wat dit knopje doet, weet ik niet precies. Maar het zou kunnen dat dit voor de trucjesknop zal zijn. Maar ja, dat gaan we zo proberen.
De twee drones zien allebei wel degelijk anders uit. Maar waar de lampjes zitten, dat is ook allemaal op hetzelfde punt eigenlijk. Aan- en uitknop zit op dezelfde punt. Camera ook op hetzelfde punt. Hier zit de HD-camera op. Ja, aan de ene kant ben ik wel nieuwsgierig wat die doet. Maar ja, dan moet ik die app gaan downloaden. Daar hou ik niet zo van. Achterkant ziet er eigenlijk vrijwel hetzelfde uit. Onderkant ook wel redelijk. Hier zit ook een camera aan de onderkant. Maar ik vermoed dat dat ook allemaal niet werkt. Ik ga nou de batterij opladen en dan zullen we een stukje gaan vliegen. Nou, dan zijn we dan weer op de locatie waar ik al mijn speedruns doe. Ik is even geen andere locatie te vinden. Want het is overal hartstikke druk en met een drone... dan staan mensen altijd al gauw te kijken van wat je aan het doen bent. Dus hier is het lekker rustig. Dus laten we weer maar een klein stukje vliegen. Nou, ik doe eerst de zender aan. Van de drone. Even kijken. Die blijft knipperen. Misschien moet ik het andersom doen. Nou, ik heb hem net op de grond gezet. Dat scheelt dan. Even kijken. Moet hem een beetje bijstellen, zie ik. Voor en achter is. Hij gaat de hele tijd naar voren. Maar zakt heel langzaam. Maar hij gaat in ieder geval omhoog. Kijk. Ik weet niet of jullie het goed kunnen zien. Maar hij is heel gevoelig voor de wind, dus. Maar hij is wel vrij stabiel nou, want ik moet hem heel lichtjes omhoog houden. Maar ik kan hem ook wel redelijk dichtbij filmen. Draaien. Even kijken, speed 1, 2. Kijk, dan gaat hij wel. Wow. Dat vliegt hij gelijk wel heel anders. Dan wordt het een beetje. Nou, nog sneller. Wow, dat is wel vet. Want op 1 dan gaat hij echt mega langzaam. En nu kun je hem echt alle kanten mee op zo. Wel cool ding zo. Deze is echt wel al beter als mijn vorige. Iets waar je een betere controle over hebt of zoiets. Een beetje dichtbij. Maar hij gaat niet sneller omhoog. Maar wel links en rechts gaat hij wel sneller. Dus eens kijken wat hij met dit knopje doet.
dat is, dus weet ik dus niet. Nou, dat ene knopje weet ik echt niet waar je mee moet. Volgens mij is ook een beetje de accu aan het leeg worden nou. Dat is 1. Kijk, dan kun je super stabiel blijven rijden. Nou de gyro. Kijk wat dat inhoudt. Gyro. Daar staat de gyro aan. Maar ik wil nog steeds wel veel naar voren trekken. Nou, op zich voor het geld is het wel een leuk dingetje. Ik heb zo'n 4 minuten kunnen vliegen ongeveer. Maar ik moest nog een beetje gaan uitzoeken wat alle knoppen nou doen. Ik ben er nog steeds niet helemaal over uit, want het was natuurlijk maar 4 minuten. Maar op een gegeven moment kreeg ik het wel een beetje door. Je moet een beetje gas bijgeven, zodat hij in de lucht blijft hangen. Want anders zakt hij de hele tijd naar beneden. En hij heeft de hele tijd de neiging om naar achteren te gaan. Dat kreeg ik nog niet helemaal bijgesteld. Maar ja, op zich wel een geinig dingetje. Bij de 200 abonnees ga ik in ieder geval deze drone weggeven. Dat is dan alleen voor de mensen die dan wel geabonneerd zijn. Dus ben jij geabonneerd, doe dan even in de beschrijving #KevinDutchRC. Dan zie ik in ieder geval jouw naam in ieder geval erbij staan. Maar dan moet je wel geabonneerd zijn. Dan kan ik gewoon zelf nog checken door op jouw kanaal te kijken. Of in jouw gegevens. Dan kan ik zien of jij geabonneerd bent op mijn kanaal. Dan moet je wel eventjes het vinkje aandoen dat ik het kan zien. En dan wil ik die loten door een livestream te gaan organiseren aan het eind van de maand. Dus eerder begin februari. En dan, ja, tenminste ik zeg begin februari, eigenlijk eind februari. Dat is beter, want dan heeft iedereen meer de tijd voor. Dan doe ik daar een loting in een livestream. En ja, als ik jouw naam pak, dan is deze drone in ieder geval van jou. Dus vergeet niet te abonneren en #KevinDutchRC hieronder in de beschrijving. Voor de volgende video's, ik weet het, er zijn heel veel mensen die kijken heel erg uit naar mijn bouwprojecten. Aangezien het best wel koud is buiten en ook in mijn werkplaatsje. Ik heb daar jammer genoeg geen kacheltje, het is daar slecht geïsoleerd. Dus als ik daar echt een bouwpakket ga doen, ik kan het binnen doen. Maar ja, dat zit ik ook met mijn gezin, dus dat vinden ze zelf ook niet prettig. En ik ook niet, jullie ook niet waarschijnlijk, want dan praat iedereen er doorheen. Dus ik wil het wel goed doen, dus ik wil het wel in mijn werkplaatsje blijven doen. Maar ja, dan moet echt wel de temperatuur wel wat beter worden. Ik maak daar wel korte video's, maar dat is nog te doen. Maar bouwprojecten die doen echt altijd wel best wel extreem lang. Dus vandaar dat die bouwprojecten een beetje achterblijven. Misschien dat ik bij de hobbywinkel nog wel wat dingetjes ga doen aan de serpent. Daar zijn we in ieder geval ook nog mee bezig. Ik heb daar wel de servo en het soldeerwerk heb ik in ieder geval al af. We zijn alleen op zoek naar banden. Ik had zelf in eerste instantie dus het idee om racebanden te nemen. Maar toch is het idee een beetje opgeschoven naar mooie velgen, mooie banden en een mooie body. Dus dat loopt in ieder geval nog. Ook een nieuwe auto heb ik ook op het oog. Een Armatij van Grom. Die wil ik ook nog. Maar ja, ik moet ook natuurlijk gewoon een beetje sparen. Dus die volgt ook nog. Die staat echt op mijn to-do-lijst. En ik heb ook echt een hele mooie motor gezien voor de XO1. Ik zie jullie later. Tot de volgende video. Ben je nog niet geabonneerd? Eventjes abonneren. Vond je deze video leuk? Eventjes een duimpje omhoog. En ik zie jullie later. Yes. Da, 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 down, down, down. Da,